Hè? Nee, die ligt aan deze server. Ja, dan zegt hij dat ik, op de normaal hier zie. Please join through the launcher. Setup, DCL's en mods en join. Zie je, dan moet ik gewoon echt deze uitzetten helemaal. DZ via Steam starten. Play. Servers. Northbound. Organic. Season 2. Hoppa. Toevoegen. Ja, maar die doet het niet hoor. Geloof mij maar. Direct connect. Oh. Ja, heb ik al gedaan. Maar dat doet hij niet. Ja, eerst de launcher sluiten, dan dat uitvoeren. Dan sluit ik Steam af en dan start ik hem opnieuw op. En dan ga ik erin, zeg maar. Ah, Noordbaan. Nee, filters. Ja, dan moet ik toch even die launcher starten, want ik moet IP-adres hebben. Info. Oh hier, IP. 172. Ah. 233. Nee, doe dat niet. Kutspoor. Dit is echt ellende, jongen, met dit spel. Ja. Ik heb dat laatst ook al de hele tijd gehad. Kwam ik er niet in. Op een gegeven moment heb ik het maar opgegeven. Dan ging ik later spelen en toen nee, kon het weer. Nee, ik kon mezelf de hele tijd. Ja. Nou, ik doe nog één keer verify. Integrity of files. Ja. Nee. Daar hoef je niks van te vragen, pik. Ja, maar ik kan het 100.000 keer vragen, dan kom ik hier langs, doe even dit of dat. En altijd is het ja, is goed. En hij komt nooit, weet je wel. Dus ja. Ja, waar? Waar kun je die zoeken? In het DZ launcher of in de Steam zelf? Oké.
Ja. Ja, dat was bij mij dus ook het geval. Mods en waar kan ik zoeken dan? Oh hier en dan vehicle. Hoe schreef je dat ding? Vehicle. Of bicycle, vehicle, ja. Die verwijderen. Ja, maar ja. Bij mij doet het helemaal niet. Stijn. Jamal. Oh, dan moet je in Steam zelf doen, toch? Waar ga je dan heen? Naar library? Dan oh. Get more mods. Oh, gewoon in de DZL launcher. Ja? Mods, get more mods. Oh, wacht even hoor. Yo maatje. Ja. Kom. Oh, ja, dat komt eraan hoor.